Welkom bij Lee of Yeah. 4 studentondernemers hebben een plan, een ambitieus plan. Want daar houden we van in dit programma. Ambities. Een plan voor een product, voor een bedrijf. En als ze heel goed zijn en dat plan goed kunnen pitchen voor onze jury, dan winnen ze €10.000 en een plek in de finale. En die jury die bestaat uit ervaren ondernemers. En dit zijn onze juryleden. Mark Kootjans werkte in de harde Amerikaanse financiële wereld voor de Rabobank en is nu de baas van Rabobank Maastricht. Vorig jaar stond hij in de Goudhaantjes top 100. Peter Doveren maakte carrière binnen Vodafone, waar hij nu de baas is van zo'n 1000 mensen die klanten tevreden moeten houden. Oftewel, die Joep van het Hek buiten de deur moeten houden. Desiree van Bokstel is mede-eigenaar van een jong private equity fonds. Ze heeft als hobby hardlopen. En ze hoopt dat haar investeringen in het MKB ook hard gaan lopen. John Jansen knutselde als kind aan radio's. Hij stampte als jonge ondernemer een succesvol bedrijf uit de grond dat mobiele telefoons uit heel Europa repareert. En hier zitten ze, de leden van onze jury. Oude bekende, John, welkom terug. Waar ga je deze keer op letten? Nou, je weet van de vorige keer, ik ben een gevoelsmens. Enerzijds wil ik zien wat het businessplan zelf inhoudt en verder kunnen ze het aannemelijk maken aan me. Zou ik het willen kopen van ze? Helder, John. Laten we meteen gaan kijken naar onze eerste ondernemers. Onze eerste studentondernemers met een pitch. En dit zijn ze. Welkom. Hallo, Sander. Hi, Leon. Pieter. Hi. Welkom zeg ik. Welkom terug moet ik eigenlijk zeggen tegen jou. Dat ken je nog van vorige keer, vorige editie van Lee of Yeah. Toen heb je het volgens mij net niet gehaald. Net niet, maar ik kan er niet genoeg van krijgen. Dus, goed zo. Doorzettingsvermogen. Dat is toch de eerste belangrijke karaktereigenschap van ondernemer? Doorzettingsvermogen? Absoluut. 4 mensen knikken van ja. Ja. Dat is mooi. Je weet hoe het gaat. Je hebt een minuut om te pitchen voor de jury. Ja. En die minuut gaat nu in. Dankjewel. Ziet u ook door de aanbiedingen de deals niet meer, dan heeft MaakJeDeal.nl de oplossing. Afgelopen jaar is de markt voor online dagaanbiedingen explosief gegroeid. Maar liefst 46% van alle internetgebruikers heeft gebruik gemaakt van een online aanbieding. In Nederland alleen al zijn er zo'n 100 websites actief waar dagelijks bijna 400 aanbiedingen op komen. En de gebruiker ziet door de bomen het bos niet meer. MaakJeDeal lost dit op door al deze deals samen te nemen en de gebruiker een compleet overzicht te geven. Handig op een landkaart weergegeven. De gebruiker ziet direct welke deals er bij hem of haar in de buurt zijn. En om het hun nog makkelijker te maken kan ze ook kiezen wat ze interessant vindt en voor welk budget. MaakJeDeal.nl maakt ook een einde aan die tientallen e-mails zonder enig interessante aanbieding. Dankzij onze nieuwsbrief op maat ontvangt de gebruiker alleen de mails, alleen de aanbiedingen die zij zelf interessant vindt. Kortom, MaakJeDeal brengt overzicht in de miljardenmarkt van dagaanbiedingen. De gebruiker hoeft niet meer tientallen sites af te gaan, maar ziet in één keer de deal waar zij naar op zoek is. Dankjewel. Ja. Kom er vooral bij. Zijn jullie zelf een beetje koopjesjagers of niet? Ja, ja? Geregeld. Ja. Jij ook? Nee, geen tijd voor. Geen tijd om koopjes te jagen? Druk sites aan bouwen. Oké. Ik ben heel benieuwd wat jullie leden van de jury van deze pitch vonden, wat jullie vragen zijn. Wat ik me eigenlijk afvraag is hoe kom je nou aan de content naar jouw platform toe? Zeg maar ook met name op de lokale aanbiedingen die misschien nog wel veel meer zouden interesseren dan de aanbiedingen van de gevestigde webwinkels, de succesvolle webwinkels. De bestaande dagaanbieders die zijn hun succes afhankelijk van het aantal mensen dat ze bereiken. Dus die maken heel erg actief gebruik van zoekmachine marketing, social media marketing. Maar daarnaast doen ze iets dat heet affiliate marketing. Dus hun content bieden ze al aan via externe netwerken en die kunnen sites zoals die van ons of andere reclame-initiatieven kunnen daar gebruik van maken. En dan is er gelijk al een afspraak van per bezoeker die je naar mijn site stuurt, daar krijg jij een bedrag voor. En voor elke aankoop die bezoeker doet, krijg jij een percentage. Hoe ga je er nu voor zorgen dat de klanten dit niet ook gaan percipiëren als een van de velen? Hoe zorg je ervoor dat de klant niet zegt, dit is een van de bomen in het bos? Nou, ten eerste zijn wij een site die alle aanbieders overneemt. Dus die consument zal al doorhebben dat die sites waar die normaal zit, dat hij die bij ons ook gaat vinden. Ja, en dan denkt een instap verder dat er na jullie een nieuwe ondernemer opstaat die datzelfde zegt en dat jullie daar ook weer onder geplakt worden. Hoe voorkom je dat?
Ons concept is dat we ten eerste heel erg gebruik maken van locatie. Die kaart die is daarin heel onderscheidend. Ten tweede willen we heel erg inspelen op techniek. We hebben die site al, die ziet er heel leuk uit. Dat is technisch allemaal heel leuk. Ook een sterk punt wat wij hebben ten opzichte van andere vergelijkers, is dat je bij ons heel erg je eigen behoeftes kan aangeven. Dus aan de ene kant weten wij van de gebruiker wat hij wil, en aan de andere kant weet de gebruiker dat hij alleen te zien krijgt wat hij wil. Dat hij niet plat gebombardeerd wordt met al die aanbiedingen waar hij niks mee heeft. En zo onderscheiden wij ons van de rest. Deze rij tot slot. Ja, ik begrijp dat jullie in fase 2 ook jullie eigen dagaanbiedingen op de site willen gaan zetten. En daarmee word je dus gewoon een concurrent van de bedrijven waar je, die op je site allemaal vertegenwoordigt. Maar waarom zou je dat willen eigenlijk? Want je wordt dan gewoon ook weer zo'n boom in het bos. Je wordt inderdaad ook een boom in het bos. Je wil dan eigenlijk een graantje meepikken van die markt. Maar aan de andere kant blijf je wel dat overzicht aanbieden van al die andere aanbieders. Is dat omdat je te weinig verdient met het overzicht aanbieden? Dat denk ik niet per se. Nee. Je wil gewoon nog meer verdienen. Ja, uiteindelijk wil je groeien. Ja, dat is heel menselijk en heel ondernemend. Dank jullie wel. Wat vond je de meest irritante vraag? Die laatste. Over het zelf gaan aanbieden van deals. Daar hebben ze een punt. En daar moeten we zelf ook nog even over nadenken. Hoe we of we dat beter willen aanpakken. Ik denk dat het een onderdeel is van een hele piramideconstructie wat je in het internet ziet gebeuren. En ik zie het echte onderscheidende vermogen, dat zie ik niet echt. Je ziet ook dat in andere branches is dat businessmodel ook toegepast. Nieuwsaggregatie, huizenzoekaggregatie. Ja. Dus al die aggregatiemodellen, uiteindelijk verdien je aan dat model niet zoveel. Dus dat is waarschijnlijk ook de reden waarom ze een concurrent gaan worden van wat ze aggregeren. Ja. Maar dan gaat het volgens mij fout. Ik denk dat de concurrentie ook niet mals zal zijn als je dit echt wel... Dus Google, als u één keer druk maakt hier, dan is het ook niet afgelopen. Ja, dat is ook Leden van de jury, we gaan het zien. Ja. We gaan verder. Prima. We gaan naar onze volgende kandidaten. Hoi, Rutger. Hoi, Leon. Lars. Nou jongens, dit is onze jury. We gaan het hebben over het grote probleem van de jetlag. Wie van jullie heeft de afgelopen jaren overzees gevlogen en had toen ook last van een jetlag en liep als een zombie? Ja? Oké, nou, dat is een groot probleem zoals je merkt. Dus we zijn heel benieuwd naar jullie oplossing. Hartstikke goed. Je gaat pitchen voor onze jury, daarvoor heb je een minuut. Ja. En het is allemaal van jou. Hartstikke mooi. Je hebt ook iets bij je, zie ik. Ja, dit is het apparaat in kwestie. Het is een prototype. Oké. Wij zijn van Flylight. Flylight heeft een unieke en baanbrekende oplossing voor jetlag. Jetlag is een enorm probleem, vooral voor zakenreizigers. Dat zij vaak gelijk direct na aankomst gelijk weer scherp en alert moeten zijn in meetings. Nou, vanwege de groeimarkten in Azië, Zuid-Amerika, toenemende globalisatie zal het internationale reizen alleen maar toenemen. Daardoor zal het probleem van jetlag dus ook steeds belangrijker worden. Zakenmensen moeten zorgeloos en efficiënt kunnen reizen tussen verschillende tijdzones en tussen verschillende locaties. Nou, we hebben op basis van wetenschappelijk onderzoek hebben wij een oplossing daarvoor ontwikkeld op basis van lichttherapie aan boord van het vliegtuig. Door 15 minuten van deze speciale lichttherapie te gebruiken aan boord van het vliegtuig kunnen wij de biologische klok al in het vliegtuig verzetten richting de tijdzone van de bestemming. Daardoor is dus de belangrijkste oorzaak van jetlag weggenomen. Kortom, Flylight is een effectieve en simpele oplossing voor jetlag. Dankjewel. Hoe lang zei je? Hoe lang? Slechts 15 minuten per vlucht. Per vlucht. En die houdt dan vlak voor mijn gezicht? Nee, dat kan op verschillende manieren. Dat kan of ingebouwd zijn in de stoel of je zet het voor je klaptafeltje neer. En dan net voor de landing? Nou, dat op een specifiek moment wat wij bepalen op basis van je eigen bioritme en van de bestemming waar je naartoe gaat. Oké. Ik zie van 3 potentiële klanten naar je kijken. Ja, zonder meer. Vragen. Het klinkt, het is, ik heb altijd geleerd, if it's too good to be true, it probably is. Dus is het bewezen? Het is bewezen. Je hebt het zwart op wit. We hebben zwart op wit dat het werkt. Het is wetenschappelijk bewezen dat je met speciale lichttherapie, ik zal wel even demonstreren. Het is 465 nanometer licht. En dat werkt op een derde fotoreceptor in je oog die direct je biologische klok regelt. En door die nou op precies de juiste momenten te exciteren, kan je biologische klok verschuiven
richting de tijdzone die je wilt. Wij zijn nu aan het testen of het ook in de praktijk werkt, op kleine schaal. Door mensen zo'n lampje mee te geven in het vliegtuig echt. En dan te zeggen hoe ze het moeten gebruiken. En dan kijken we hoe is vooral wanneer? Op welk moment? Ja, precies. Het is geen bijwerking. Je wordt niet vergeetachtig, agressief. Nee, het is juist alleen maar goed, want jetlag heeft juist veel bijwerkingen. Je kan later cognitieve problemen krijgen door jetlag. Je kan zelfs hartproblemen van krijgen en meer dingen. Als je heel vaak reist, dus heel veel mensen die 20 keer per jaar reizen, die kunnen daar later echt problemen van krijgen. Nou, jury, wie gaat vragen wat die kost? Ja, nou, volgens mij kost die €500, als ik het goed gelezen heb. Klopt dat? Dat klopt. En wie ga je dit verkopen? Verkoop je dit aan de luchtvaartmaatschappij, of aan de reiziger? Ons eerste idee is om het aan de luchtvaartmaatschappij te verkopen. Die dit dan aanbieden als service aan de business class passagiers. Is het beschermbaar of kan je binnen een maand 25 concurrenten hebben die hetzelfde product aanbieden? De kennis die hiervoor noodzakelijk is, die kan in principe iedereen wel verkrijgen. Zoals wij dat ook zelf hebben gedaan door wetenschappelijke papers te lezen en zelf een onderzoek te doen. Maar het is niet zo 1, 2, 3 gebeurd. En naar die beschermbaarheid, naar eventuele patenten, daar moeten we nog verder naar kijken inderdaad, of dat misschien een goede optie is. Maar ik denk dat het niet iets is waar andere bedrijven makkelijk instappen. Ik wil jullie danken. Wij zitten overigens al een tijdje in het donker. Mag het hier blijven staan of niet? Nou, voor mij mag op te lappen. Ja, zeker blijven staan. Dank jullie wel. Oké, graag gedaan. Wat waren de grootste twijfels van de jury? Nou ja, sowieso is het altijd een uitdaging om over te brengen dat het echt werkt. Dat is altijd moeilijk, maar ik denk dat we dat wel goed hebben uit kunnen leggen. En verder denk ik misschien of er niet andere bedrijven zijn die de laatste vraag die het gaan kopiëren. Als dit echt zou werken, wat ik niet geloof, ik geloof dat dit overpromising is. Je kunt niet bijdragen. Het kan niet zo goed werken. Kan niet. Het is wel zo dat lichttherapie wel werkt, geloof ik. In het Okura Hotel hebben ze zo'n therapie. Als je daar aankomt, kan je daar gebruik van maken. En dan heb je minder last van je jetlag. Hij gaat natuurlijk niet helemaal weg. Nee, het zal allemaal bijdragen. Goed, het is bewezen dat het werkt. Ik weet dat topsport wordt gebruikt om sneller in een biologisch ritme te komen. Maar goed, kan het in zo'n klein kastje dan inderdaad ook weer. Ja. Enige minuten zitten we in dit licht. Ik zie het effect nu al. We zijn een stuk relaxed. Blaken eruit. En volledig relaxed. Volledig relaxed. Dan gaan we door naar onze volgende kandidaten. Neem me niet persoonlijk, maar ik ga me helemaal tot jou richten, want we hebben heel weinig vrouwen in dit programma. Dat heb ik begrepen, ja. De enige vrouw. Ja, ongelooflijk. Hoe komt dat, denk je? Misschien durven de andere vrouwen niet, ik weet het niet. Ben je altijd ondernemend geboren? Ja, ik ben eigenlijk wel ondernemend geboren, ja. Ondernemende ouders? Nee, dat niet. Nee? Dat niet. Nee, het komt echt vanuit mezelf en mijn partner heeft dat nog eens extra aangescherpt. Dus vandaar dat we hier staan. Ja, je hebt een minuut om te pitchen en die minuut gaat nu in. Dankjewel. Beste jury, creatieve mensen en bedrijven hebben vaak moeite zichzelf te laten zien op de markt. Of ze missen belangrijke commerciële of ondernemende vaardigheden. Commerciële mensen en bedrijven moeten daarentegen steeds creatiever inspelen op de complexe en dynamische markt. Ons doel is om creatieve en commerciële mensen en bedrijven te helpen hun doelstellingen te realiseren en hierin hun passie te vinden. Creatief op de markt wil dit bereiken door creativiteit en commercie samen te brengen binnen een online platform met daarin interactieve applicaties. Door onderlinge interactie kan creativiteit, commercie, inspiratie en ondernemerschap worden ontdekt, ontwikkeld, geëxploiteerd en verbonden. Dat was de minuut. Dank je wel. Kom erbij. Ja. Leden van de jury. Wie? Kan je wat voorbeelden noemen? Dan gaat het wat meer leven voor mij. Wij maken bijvoorbeeld een galerie, een voorbeeldapplicatie, waarin creatieve mensen hun creativiteit kunnen uiten. Commerciële mensen kunnen daar vervolgens nieuwe ideeën uithalen, kunnen creativiteit opdoen. En zodoende kunnen ze samen eigenlijk groeien. Dit is
één voorbeeldapplicatie. Maar bijvoorbeeld voor kunstenaars zijn er allerlei sites. Ja, Art or we Live willen en dus heel weet veel ik. verschillende tools bij elkaar brengen. We hebben het hier over een vacaturebank, waar mensen creatieve of commerciële vacatures met elkaar kunnen uitwisselen. We hebben het over de online galerie, die Mark net vertelde. We hebben het over een crowdfunding tool, waarbij mensen hun idee kunnen plaatsen en andere mensen helpen om dat idee te financieren. We hebben het over een self-testing tool, waarbij mensen hun passie en hun doelstellingen helder kunnen krijgen door zelf hun persoonlijkheidstesten uit te voeren. Waar ik zelf heel erg in geloof, en dat heb ik vandaag ook gehoord, is om ideeën van mensen die wel hele goede ideeën hebben, maar heel wat moeite met de commercie dan, om daar zeg maar bedrijven bij te zoeken die dat dan verder kunnen vermarkten. Daar geloof ik wel heel erg in. En dat vind ik op zich wel een heel mooi idee, maar ik zou waken om het te breed te maken. Ja, dat is heel erg lastig. Wij zien het juist eigenlijk als een sterkte van ons concept om de hele markt bij elkaar te brengen. Zo ontstaat namelijk één centrale plaats waar mensen elkaar kunnen ontmoeten en niet 50 verschillende platformen waar mensen hun kleine deelbehoeftes kunnen uitvoeren. En daardoor ontstaat er één grote markt waarbij je eigenlijk als je iets wil op creatief of commercieel gebied weet dat je naar dat platform toe kunt keren. Hoe onderscheid je je in de markt? Hoe breng je het aan de man? Hoe verkoop je het dan? Nou, we willen eigenlijk opstarten in 2 fases. In de eerste fase willen we een basisproduct neerzetten, een basisplatform. Daarin zitten al enkele applicaties verwikkeld eigenlijk. Vanaf dat punt dat het basisplatform online komt, willen we eigenlijk een jaar volop gaan doorontwikkelen om nieuwe applicaties te kunnen gaan ontwikkelen. Die applicaties die kunnen we eigenlijk uiteindelijk ontwikkelen doordat we actief marktonderzoek gaan doen, nog actiever marktonderzoek gaan doen naar de behoeften wat er in die markt leven. Het zat in jullie hoofd, nu zit het in het hoofd van de juryleden en die gaan erover verder discussiëren. Dank jullie wel. Bedankt voor de aandacht. En hoe ging het? Een beetje zenuwachtig? Ja, het ging in het begin even niet goed, maar uiteindelijk zijn we toch tevreden. Ik denk het wel. Nou, de overall score is wel redelijk goed te noemen. Jammer dat de pitch even wat misliep, maar ik denk dat toch in de vragenbeantwoording uiteindelijk meer kracht naar voren komt als in dat kleine stukje tekst wat je kunt neerzetten. Ook hier weer de vraag is, hoe maak je het aannemelijk? Hoe krijg je het? Hoe krijg je iedereen zeg maar, op dat forum vragen en aanbod? Los van je verdienmodel natuurlijk. Ik vond het vooral heel conceptueel, heel theoretisch, heel... en op dat niveau is het aansprekend, maar als je het probeert één slag concreter te maken, dan haak ik vooralsnog even af. Ja. Het idee is te jong. Ja. Ik denk dat daar de bottleneck zit. Even doorontwikkelen. Ja, ja. Geen kunststukje. Ja. Leden van de jury, zijn jullie net zo benieuwd als ik naar onze laatste Absoluut. student-ondernemers van vandaag? Ja. Hier zijn ze. Hi, Leon. Hallo. Hi. Hi. Leon. Hi. Welkom. Nou, jullie gaan pitchen voor onze jury. We gaan het hebben over voetbal, amateurvoetbal. Ja. Laten we even testen hoe het zit bij onze jury qua voetballiefde. John, jouw favoriete club? Zit je bij mij helemaal verkeerd. Mij moeten ze erop attenderen als zeg maar de wereldkampioenschappen er zijn. Ik krijg dat helemaal niet mee. Ik zit in het kamp van John. Het doet me allemaal niet veel, dus uit chauvinistische gronden dan maar MVV. Maar verder kom ik niet. Ik vrees dat je ze echt op een ondernemershart moet gaan aanspreken, zo te horen. Ik denk dat dat wel gaat lukken. Oké. Nou, je hebt 1 minuut om te pitchen van onze jury. De minuut gaat nu in. In een land waar voetbal volkssport nummer 1 is en het social media gebruik behoort tot de mondiale top, was het tot voor kort niet mogelijk om het amateurvoetbal live te volgen. Met de geboorte van Amatweet komt hier een verandering in. Een primeur in het amateurvoetbal, zo komt in het AD. Terwijl Spits rapte over een service waarvan we al jarenlang droomden. Amatweet maakt gebruik van de kracht van het publiek, waarbij Twitter een prominente rol vertolkt. Door gebruik te maken van onze speciale Amatweet filter worden alle competities real-time en live overzichtelijk op onze site gefilterd. Zo brengt Amatweet het amateurvoetbal live bij iedere volger van het amateurvoetbal. De mogelijkheden zijn dan ook onbeperkt bij deze nieuwe en innovatieve manier van dataverzameling. Met de investeerders aan de zijlijn en de KNVB als ondersteunende supporter moet een volgende publicatie dan ook haast wel over in de quote 500 te lezen zijn.
Kijk, dat zijn ambities. Ja. Maar het gaat toch vooral om de uitslagen. Die kun je toch gewoon ook bij L1 op Teletext of zo bekijken? Wij willen iets meer bieden dan alleen de uitslagen. Wij willen juist dat mensen kunnen berichten over gebeurtenissen in het amateurvoetbal. Heb je het dan over de top van het amateurvoetbal of ook over Oostzaan? Nee, we maken het mogelijk voor ieder standaard elftal. Een standaard elftal is een eerste elftal van een amateurclub. En wij maken het mogelijk om over die standaard elftallen te twitteren. Want op zondagmiddag en op zaterdagmiddag 2:30 staan er voldoende mensen langs de lijn die geïnteresseerd zijn in de uitslagen van het amateurvoetbal en die ook bereid zijn om die informatie te verschaffen. Peter? Ik denk best dat je daar vanuit het verenigingsleven dat je ook wil weten wat de buurclubs en dergelijke doen. Dat geloof ik allemaal best. Maar ik weet niet of ik ervoor zou willen betalen. Nou, jij waarschijnlijk niet. Als ik zeker niet, maar stel dat het in mijn sport zou zijn. Wat kost het? Het is heel gratis de dienst. Het is echt een dienst naar het amateurvoetbal toe. Ja. Het gebruik van Twitter is gratis en het gebruik van de hashtag is ook gratis. Dus iedereen kan gewoon gratis live op de hoogte zijn van zijn favoriete amateurclub. En daarnaast ook kijken wat de concurrenten doet. En daar wordt het interessant voor de verenigingsleven inderdaad. Het mooie van Amatweet is dat wij de 1,1 miljoen leden die de KNVB heeft, direct met elkaar in verbinding brengen. Hoe komen dan de euro's aan de bovenkant? Nou, we hebben verschillende verdienmodellen. We hebben natuurlijk ook de mogelijkheid om op 213 unieke pagina's mensen te laten adverteren, keer 2. We kunnen gebruik maken van in-app advertising. Het uiteindelijke doel is om data te gaan verkopen aan grote partners als een Adidas, als een Telegraaf, als een Wegener groep. En daar denken wij een enorme slag mee te kunnen slaan. In deze fase verdienen jullie nog niks? Jullie verkopen dadelijk data? We verdienen op dit moment wel. Gewoon aan de advertenties die we verkopen op de website verdienen we nu als het ware de inkomsten. Maar daar komen we niet meer in de quote. We komen echt in de quote als wij de data verkopen. Precies. Maar we willen eerst de voorwaarden creëren voor ons concept dat het helemaal waterdicht is alvorens we de publiciteit gaan zoeken. Want wij vinden op het moment dat wij de publiciteit gaan zoeken, dan moet je de gebruiker ook echt wat kunnen bieden. En wij verwachten dat we in januari zowel een Facebook, een Android applicatie en een iPhone applicatie kunnen laden. Maar voor je de publiciteit zoekt sta je eerst volledig anoniem alvast in een tv-programma. Ja, absoluut. Dank jullie wel. Goed. Dankjewel. Dank je. Zaten er lastige vragen tussen? Nee, want we hebben op eigenlijk elke vraag wel ons antwoord klaar. Dit model staat, hier geloven wij in. En ja, dit gaat gewoon in de toekomst heel groot worden. Ja, en het doel is de quote 500? Nou, quote 501 zou ook leuk zijn. We geloven er zelf in. We geloven er zelf in? Ja, geen twijfel over staan. Nou ja, en er zal vast ook interesse zijn. En die behoefte wordt nu niet voorzien, dat klopt. Nee. Ik heb dat zelf ook wel eens proberen uit te zoeken, maar het amateurvoetbal kun je niet goed live volgen. Nou. Dus ze voorzien wel in een behoefte. Ja. De vraag is of er geld mee te verdienen is. Ja, de vraag is hoe groot die behoefte is. Ja. Ja. Juryleden. Dat ging vrij rap, leek het wel. Vrij eensgezind ook? Ja, toch wel. Ja? Uiteindelijk. Goed, nou laten we dan alle kandidaten daar weer bijhalen. Leden van de jury, hier staan ze. Jullie kennen ze inmiddels allemaal. Alle student-ondernemers die voor jullie gepitcht hebben. Zij, en ik ook, zijn heel benieuwd. Nou, het was ook deze keer weer heel erg moeilijk. Ik kan natuurlijk terugblikken op vorig jaar. Allereerst, we hebben heel veel respect voor de internetondernemers. Maar ook voor het doorzettingsvermogen van de mensen die een fysiek product ontwikkeld hebben. Het is een moeilijke, een hele moeilijke. Overigens voor alle ideeën. Op dit blaadje staat de winnaar. We moeten een winnaar kiezen. Er zitten heel veel sterke verhalen bij. We gaan deze keer voor het product Flylight. Proficiat, jongens. Proficiat. Voor jullie de cheque en een fles champagne. Jullie moeten veel intercontinentale vluchten gaan uitvoeren om dit product te testen. Ga je dat zelf doen? Nou, we hopen natuurlijk een deel daarvan zelf mee te pakken. Maar we hopen vooral dat we een hele grote testgroep eerst kunnen opzetten. En daarna een pilot met een echte luchtvaartmaatschappij nog groter opzetten. Wat gaan jullie morgen doen als de champagne op is? Nou, ik denk maar meteen verder met het project. Ja, heel tof. Proficiat. Dankjewel. Dit was Lee of Yeah voor vandaag. Volgende week zijn we er weer met nieuwe, jonge studentondernemers en de jury en de pitch. Tot dan. Verwacht? Gehoopt. En we geloven natuurlijk zelf heel erg in ons product, maar het is de kunst natuurlijk om dat over te brengen. En dat is in deze ronde blijkbaar gelukt. Daar zijn we heel blij mee.
Ik denk dat we dit wel goed kunnen gebruiken. Dat komt zeker van pas. We kunnen nu alles iets sneller doen natuurlijk. En dat zal zeker helpen bij de ontwikkeling van het product. Veel succes ermee. Dankjewel.